Na de trekker-trekwedstrijd in Cadzand van afgelopen zaterdag zijn we hier nu te gast bij de garage van Team Colt in Cadzand. Die druk bezig doende zijn om de trekker weer in orde te maken voor de races in Denemarken. We gaan eens een kijkje nemen. Hier zit dan Nou, wat ben je hier aan het doen? Ja, we zijn de bovenbouw er aan het afhalen, want daarnet bij een test hebben we geconstateerd dat er op 2 de uitlaatklep, in dit geval hier ook, die blijft een stukje naar beneden staan. Dus dan moet alles gedemonteerd worden en de kop nakijken. En kijken wat er gebeurd is, of de klep krom is alleen, of dat er een zitting uitgezakt is, of ja, whatsoever. Veel werk, het is een volledig team gebeuren. Hoeveel mensen zijn hier aan het werk? Ja, momenteel hobbelen we hier rond met een mannetje of 7, denk ik. En voor wanneer moet dat blok klaar zijn? Ja, de bedoeling was eigenlijk straks. Maar ja, dat wordt straks iets later, zeg maar. Wanneer moet deze weer effectief rijden, een wedstrijd? Ja, het is nu zeg maar donderdagavond en de bedoeling is eigenlijk dat we zaterdagmiddag om 2 uur acte persoons geven en branden in Denemarken. Dat wordt een nacht doorblazen dan. Ja, vrees het ook. Maar ja goed, als het moet, dan moet het. En dat is net zo goed als in dit gebeuren met de tractorpoeling is het in het werk ook zo. We hebben deze week al een nacht of 4 graszaad gemaaid. Dan begin je ook als 's avonds vochtig wordt en dan stop je 's morgens als de zon opkomt. Dus ja. We zijn hier nu bij het gedemonteerde onderdeel. Bram, wat is er nu gebeurd? Ja, zoals je ziet hier hebben we de klep in onze hand en die is uit de zitting gekomen, zoals we het er net al over hadden. Die behoort erin te liggen zoals bij de andere klep en zoals deze, maar die zit er in dit geval schuin in. En dan sluit hij niet meer af. Wat wordt er nu gedaan om het te maken? Nou, we gaan de zitting hier gewoon een beetje op kalevateren, zoals we hier in het Zeeuwse zeggen, zeg maar. En daar zetten we een overmaat zitting, in dit geval zo in, en dan een overmaats maatvoering die zetten we erin. En een andere klep en dan moet hij er weer tegen kunnen. Ja. Nou, dat was het dan. Dankjewel Bram voor deze mooie uitleg en succes in Denemarken. Dank je. Probleem, ja, maar dat blok. Dat zijn wel in dezelfde zitting. Dus. De lesklep zit erin. Deze gate, was er al los? Ja, Het schemeren begint al te vallen. Team Colt heeft het probleem gevonden. Ze zijn bezig de kleppen te repareren voor de motor en de cilinderkop gaat er vanavond weer op. Dit wordt een nachtwerk. We wensen Team Colt veel succes toe aanstaande zaterdag in Denemarken.